In deze video gaan we aan de slag met Iron-On van de Action. Ze hebben nog veel meer kleuren dan deze. Ze liggen bij het kinderknutselmateriaal. En we bedrukken het op een shirt van de Zeeman. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en het is ontzettend fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe video van mij. Vergeet niet te liken en te abonneren, dat zou echt top zijn. En laat gerust een reactie onder als jij nog iets van de Action graag getest wil hebben. We gaan dus een nieuw project maken. We kiezen voor nieuw. En ik wil graag een auto bedrukken op het shirt van mijn zoontje. Dus dan ga ik hier aan de zijkant naar afbeeldingen. En ga ik zoeken voor een auto. Je kan zowel de Nederlandse benaming als de Engelse benaming intikken. En je ziet dat er dan allemaal auto's verschijnen. Ik ga voor deze. En dan kies ik hier onderin, nadat ik hem heb aangeklikt, voor toevoegen aan canvas. Ik vind het leuk als de neus de andere kant op staat. Daarvoor kan ik hierboven klikken bij omdraaien. Horizontaal omdraaien en staat de neus de andere kant op. Hij is nu deze maat. Als ik hier zo mijn muis vasthoud, kan ik hem groter en kleiner maken. En waarschijnlijk als ik hier het slotje eraf haal, kijk, kan ik hem ook smaller, groter, kijk, ik kan hem alle kanten op schuiven waar je heen wilt. Nu wil ik graag dat hij weer terug gaat naar hoe ik hem net had, dus zonder slotje open. Kies ik hier voor ongedaan maken. Dan hebben we hier een sportcar. Je ziet dat die bestaat uit 1, 2, 3, 4, 5 lagen. Kies ik hier voor geel. Kies ik even voor rood. En dan ga ik die andere laag, deze laag, met die randjes, volgens mij is dat die. Nee. Als je altijd op ongedaan klikt, dan gaat hij altijd weer terug naar waar je was. Die blijft dan gewoon zwart. Dan ga ik hier aan de zijkant die selecteren en die selecteren. Dat heb ik gedaan door shift vast te houden. Dus ik hield shift vast en daarbij klikte ik op dit woordje en op dit woordje. Als het goed is, als ik nu de kleur verander, verandert als het goed is de rest van de auto niet mee. Nee, zie, nou is de rest van de auto nog wel gewoon goed. Zo. En dan gaat hij er zo meteen zo uitzien. Dus 2 verschillende kleuren rood, een glitter en een glim. Een zwart en dan zien we nog wat zilver ertussendoor. Nou, vind ik wel cool. Ik heb even gemeten, maar het mag echt wel 20 centimeter zijn. 20 centimeter vind ik groot genoeg. Het shirt is namelijk 32 centimeter breed, dus dan komt hij gewoon mooi in het midden. En het is een beetje je eigen keuze hierin. Al heb ik wel op mijn Facebook een aantal dingen gedeeld. Zoals deze, waarbij je dan de inches zou kunnen kijken. Die heb ik een keer gevonden ergens. Zo staan er nog meer op, die je misschien, sommige zijn niet helemaal scherp, die je misschien kan gebruiken. We gaan naar maken voor elk materiaal en ik heb een lange mat. En ga ik het even zo neerzetten dat ik het zo kan printen dat ik het fijn vind. En dat ik zo min mogelijk van het flex versnij. Dus ik ga gewoon voor de glitter-on stand. Weet jij een andere stand, laat gerust hieronder achter. Ik ga het gewoon met Iron-On met glitters proberen. En dan gaan we zien wat er gaat gebeuren. Vergeet weer niet te spiegelen. We zetten de mini pers op 2 en we laten hem vast opwarmen. Nou, er zitten nog leuke knipschablonen bij. Wil je het nog knippen? Hier kan je trouwens ook een foto van maken en deze cleanen om in je design space te zetten. Je plakt de glitter, de glimmende kant op de mat. Dit is mijn oude mat waar ik op snij, zodat ik de juiste maat weet.
om de juiste maat te zien voor het snijden, hou ik altijd mijn muis even hierop. En dan heb ik een ijzeren liniaal, maar misschien heb je een andere liniaal die ook goed kan. En eigenlijk hou ik hem dan zo erlangs. Leg ik hem een beetje recht. En vervolgens draaien we deze gelijk zo. En plakken we hem op de juiste mat. Ik heb er nu 1 gesneden. Ik haal hem even van mijn mat af. Heel klein stukje en ik voel dat hij is er niet doorheen gegaan. Dus een mooie dikke snijstand is het geweest. We gaan even kijken hoe die pelt. Nou, het pelt eigenlijk heel erg makkelijk. Ik zie wel dat er op het folie een soort kleur achterblijft. Ik ben benieuwd hoe dat straks gaat met persen. Ook dit kan ik zo eruit pellen, de kleine stukjes. Dit is echt wel een glimmer. Het is toch wel iets anders dan deze. En dan de zilveren, die zijn wat doffer. Dit is een shimmer en die heeft ook echt wel een andere achtergrond. Dus ik ben benieuwd hoe hij deze snijdt. Hij voelt ook iets anders. Oh ja, deze heeft hij ook doorgesneden. En kijk, het zijn best wel fijne lijntjes. Maar die heeft hij dus wel gepakt. Trekt het ook zo eraf. Je ziet wel dat deze gaat echt wel ietsjes zwaarder eraf dan deze. Dit is dus echt zo'n shimmer ding, zeg maar, zo'n glimding. Ik pak hem even vanaf de andere kant. Kijk, met loslaten laat hij hem wel goed los op zich, maar hier scheurt het een beetje. Kijk, je ziet ook dat op de achterkant zit echt een soort spiegelachtig iets. Maar het mooie is om nu te zien dat hij echt wel een hele dunne lijn heeft gesneden. Dus die extra glimmende, die gaat ook goed. Op dezelfde stand heb ik die gesneden, dus die glitter iron-on. En dan hebben we als laatste nog deze, de echte glitter. Wederom leg je weer die kant die het eigenlijk wordt met dat glimmende plasticje leg je op de mat. En ook voor deze ga ik kiezen voor de glitter iron-on stand. Ik heb dus 3 verschillende geprobeerd. De reflecterende, de glitter en de metallic. Ik ga nu voor de glitter kijken hoe die gesneden heeft. Ik laat hem nog even op de mat liggen, zodat als het niet goed is gegaan, ik hem nog een keer kan snijden. Ze pellen wel echt heel makkelijk eigenlijk. Het scheurt, maar dat doet het bij de andere van de Cricut en zo ook. Oh, nou, ook deze, kijk. Je haalt hem er zo van af. Strijk je product altijd even voordat je iets erop gaat drukken. Ja, ik denk dat ik hem een beetje onder de borst wil, dus ik ga hier even een soort lijn trekken. En we doen hem hier ook even. Zo. Komt er een soort kruis op, zodat ik het midden weet. En dan ga ik altijd eerst even kijken in welke hoek ik hem neerleg en welke laag het worden. Je kunt, wat ik vaak doe, is even dubbel vouwen. Ik vind het wel mooi als de wielen dit keer echt wel in het midden zitten. En zoals je nu ziet ga ik eerst even
kijken welke laag eerst moet, welke dan. Vergeet geen bakpapier. En daar gaan we. Erop. Het is een cold peel. Je moet dus wachten, minimaal 1 minuut, voordat je hem eraf haalt. Nou, de eerste laag zit er goed op. Gaan we voor de volgende laag. Nou, de eerste 2 lagen zitten er echt wel goed op. Op de glitter moest ik deze laag toch nog ietsjes langer vasthouden, maar het zit er eigenlijk wel netjes op. Ja, ik ben er wel tevreden mee. Ik ben dit keer wel vergeten om de mat ertussen te leggen. Nou, dat is mooi, want dan kunnen we gelijk even kijken. Je ziet eigenlijk aan de binnenkant niks, dus dat is goed gegaan. Ik ben wel benieuwd of die vast zit. Super cool resultaat van alle soorten. Ja, van alle soorten. Je ziet hier 1 streep van die laatste ding, maar het is voor zulke goedkope iron-on ziet het echt goed uit. Het zit goed vast. Nou ja, dat is gewoon een kwestie van nog een keer persen. Het voelt goed. Ik ben wel benieuwd hoe het na het wassen gaat. Dat ga je vanzelf in de beschrijving lezen. Dat zet ik vanzelf eronder. Na een aantal keren wassen. Ik zie dat hij hier nog een beetje los is. Maar als ik dat heb, dan pak ik gewoon weer opnieuw zo'n stukje. En pers ik hem gewoon nog even 2 seconden. Ik laat hem nog even afkoelen. Ondertussen klets ik nog even. Ik vind wel het zilver, want dit was zilver. Die was wat donkerder uitgevallen. Dus je had glitter iron-on folie. Dat is de paarse. Dat is de rode die ik hier gebruikt heb. Nou, je ziet dat die iets lichter wordt. Dan hebben we die metallic folie. Nou, dat is die laatste die je er overheen ziet. Die laatste die ik geperst heb. Heeft echt wel een heel leuk glimmend effectje. En dan waren deze, die zilveren. Oh, die kleur komt trouwens ook wel aardig overheen. En die zilveren en die zwarte, dat zijn dan deze 2. En dan vind ik dat die zilver is echt, ja, de hele glim is er eigenlijk uit. Dus het is niet echt zilver. Ondertussen is deze afgekoeld. Halen we hem er even af. En dat was dus die reflectieve folie. Ik ga zo eens even kijken wat er gebeurt als ik een foto van maak. Want soms zie je dan dat daar wat mee gebeurt. Hier zie je een foto zonder flits, zodat je goed kan zien hoe die eruit ziet. En hier is een foto met flits en dan zie je dat er echt een reflecterende folie in zit. Verder zit hij goed vast. Met deze 3 folies heb ik het dus uitgeprobeerd. Het zit goed vast. En het wassen, ja, dan moet je even afwachten totdat ik hem van de week heb gewassen. En dan zet ik het eronder, hoe vaak het lukt. Om even terug te komen op wassen. Ik heb bijvoorbeeld het filmpje wat nu boven in de hoek verschijnt. Van de Amazon folie. Nou, die heb ik ondertussen denk ik al 20 keer gewassen. En het zit nog echt heel erg goed. Heel erg bedankt voor het kijken. Het zou fijn zijn als je even op liken klikt. En op abonneren. Wat ik maar 1 keer kan laten zien. Dat zou echt super top zijn. En wil je iets zien van de action of wil je iets anders zien? Laat het dan even achter in een reactie of stuur een e-mail. En tot de volgende keer. Veel crea en maak plezier!